Meneer Vaarstra, de eerste reactie. Ja, nou, ik had het wel ongeveer verwacht. Wat vindt u ervan, 18 jaar? Nou, veel te weinig natuurlijk. Ja, veel te weinig. Ik had sowieso 20 jaar, het was eigenlijk nog te weinig, maar ja goed, dat is nou eenmaal een Nederlandse wet. Wat vind je ervan dat hij er zelf net bij wie? Nou kijk, en daar herken je nou weer de rat aan. Hè? De rat van er zelf niet bij, voor de feiten weglopen. Wie dat een teleurstelling voor jou? Ja, dat is een teleurstelling. Maar ik had het van hem wel verwacht natuurlijk, want ja, hoe koud hij de vorige keer ook bij zat, nou, dan kun je dat verwachten. Dus zijn van de mondje mij van, ik hoop dat het toch 20 jaar wordt, het wordt 18. Er wordt mij toch door Heger beroep. Wat zoen je ervan vinden, Heger beroep? Nou, nee. Ik denk niet dat het hoger beroep wordt. Alleen al om het feit van ja, wat wordt het dan? Dan kan het ook wel lager worden, maar het kan ook hoger worden. Maar sjoggen jullie er dan zin op, zin een Heger beroep? Wil je ook graag dat het goed gebeurd is? Ja, eigenlijk wel. Laat het maar gebeurd zijn. Het is nou de uitspraak, dus hier kan ik wel mijn leven. Kunt u dus ook op dit moment dan zeggen van ik heb nu rust, ik kan het gaan afsluiten? Nou, nee. Kijk, je krijgt nooit weer rust natuurlijk. Hè? Ons leven gaat wel door. Maar Marianne, en zoals de rechter straks ook zei, op een afgrijswekkende manier om het leven te brengen. Kijk, dat leg je niet zomaar naast je neer natuurlijk. U zit ook nog met veel vragen. Wat is u? Bent u wel blij dat het nu voorbij is dan? Ja, logisch. Dat zei ik net. En dit is wel het einde. Tenminste, dat hoop ik. Maar u zit ook nog met heel veel vragen, hè? Wat hem betreft, hè, wel, ja, absoluut. Maar ja, daar blijf je ook mee zitten. Maar goed, dat kunnen we nog proberen in de komende tijd om een gesprek met hem. Hoe word je dat dan? Nou, via de officiële instanties. En die zullen officieel dus een gesprek onvrede in de gevangenis in Zwolle. Ja. Heb je al contact gehad met de advocaat erover? Nee. Maar ja, goed, het is nou zo druk geweest hè, met deze zaak en wat er nog komt. Ik bedoel, daar is er nog geen tijd voor. En wat is dan de eerste vraag die je hem stellen? Ja, dat zie ik dan wel. Dat kan ik nou niet zeggen. Wat dat u? Vond u dat hij er niet bij was? Nou,